Wat de mooiste zomer van mijn leven had moeten worden, begon op een zonnige dag in juni. De dagelijkse wandeling in het park met prinses, mijn poulain, zat er net op. Ik had haar achtergelaten in wat wij het hondensalon noemden. Een van de vele vertrekken in die gigantische kelder onder het herenhuis waar ik woonde. Gulzig was ze begonnen haar kom water leeg te lemmeren. Dat ze zo'n dorst had, verwonderde me niet. Het was een warme dag. Bovendien had ze het heel druk gehad in het park. Voor ik haar opnieuw zou gaan borstelen, voor de 3000ste keer die dag, wilde ik eerst zelf een glas drinken. Daarom liep ik de witbeteugelde keuken met de witgeverfde kasten en de lange houten eettafel in, waar het altijd naar verse koffie, brood en schoonmaakmiddel rook en waar het zwarte kolenfornuis winter en zomer brandde. Tante stond voor het aanrecht. Toen ze me hoorde binnenkomen, draaide ze zich om. Ah, Roos, zei ze, meneer en mevrouw willen je spreken. En zo begint dan een heel verhaal. De mooiste zomers.